Iedereen is geneigd om zijn doel na te gaan en om dit doel te bereiken. En, dus ik denk zeker als je met zo'n persoon samenwerkt, dat het een dynamische omgeving creëert met veel uitdagingen en ook goede resultaten. Het zijn mensen die vooral met heel veel passie werken. Die er echt voor gaan en die er niks tegen zien om 's morgens vroeg op te staan of de hele dag door te werken of lang in de auto te zitten of heel veel tijd te spenderen aan één bepaald onderwerp of thema binnen hun professionele leven. Het is gewoon heel tof om die mensen zo gepassioneerd te zien werken. Alors les avantages, moi je trouve que c'est inspirant de travailler avec Demi Inc. C'est innovateur parce que quelqu'un peut être entrepreneur à sa manière et quelqu'un d'autre tout à fait d'une autre façon. Donc c'est très inspirant de travailler avec des gens comme ça, de se dire il y a aussi d'autres manières de le faire. Et voilà, c'est comme je le dis, selon moi, innovant et inspirant. Des gens qui sont constamment de nouveau à l'affût de challenge, des gens qui sont constamment positifs, qui doivent délivrer des résultats très rapidement pour démontrer qu'ils sont un bon investissement. Ik denk als coach is dat een enorme verrijking. Je kunt die mensen heel veel geven. Dat zijn, ik noem dat altijd kleine KMO'tjes op zichzelf. Zij werken taken af echt wel van A tot Z. Je kunt daar iets aan geven en dat is af. Maar ik denk dat het voordeel is als je met dezelfde mensen werkt die op dezelfde manier in het leven staan, dat uiteraard ook makkelijker is om met elkaar samen te werken. Uiteindelijk is een onderneming runnen veel meer gespijsd op samenwerking, eerder dan individualistisch. Dus in dat opzicht is het wel goed als je elkaar goed begrijpt. Natuurlijk is het ook goed dat je verschillend ook weer bent. Maar ik denk dat het ook wel belangrijk is op een bepaald ogenblik om wat structuur in te steken. Dus in dat opzicht, als iedereen natuurlijk op zijn eigen werkt en er is geen teamstructuur of geen groepstructuur, dat wel moeilijk maakt.